En wij hier op het mooie beeld. En 500 Dielien is de Boeierienpolderen. Een grote rondelijke opjefte. Voor dat soort opjeften staan wij de komende tijd bij. En dat wordt een spannende opjefte. Want waren wij die grote besluiten nog te nemen die we in het verleden ook maken hebben. Ons provinciale omjouwingsvisie betekent dat we daarbij een beeld schetsen van Friesland, van nou, van letter en nog verderop in de tijd. Alleen het grote opjeftes en als we die al naast elkaar zetten, dan hebben wij meerdere keren Friesland nodig. En dat hebben wij net, dus het is nu ook tijd om als provincie een kaart te maken en dat doen we graag met jou. En dat betekent dat we op gewoon plakken grotere opjeftes hebben, met name in het stedelijke gebied waar een heel soort uitdagingen bij elkaar komen. En hoe houden wij de provincie leefbaar? Zorgen we ervoor dat het dorp met mij komen kunnen, dat de jeugd er ik ben die blijven kan en dat we met elkaar het landschap goed zien en goed zien. Daarom hebben we als provincie 4 bewonersjoen organiseren en we hopen van harte dat je mooi praten hoe de omjouwing bij jou, maar ik jou nooit in Libië zal.